Wat leuk dat jullie weer kijken naar het Sinterklaasjournaal van Gaan het Nieuws. Vragen jullie je ook wel eens af hoe de Pietjes de cadeautjes bij de schoenen krijgen? Zou dat hetzelfde gaan als bij de postbode? Ik weet het niet. Zullen we dan samen eens gaan kijken bij de Pieten? Ik ben benieuwd. Lukt het? Ja, ik heb weet niet eens goed hoe het moet. Ik heb hier dan, dit moet daarbij. Dat moet daarbij. En dat moet daarbij. Oké. Maar daar hebben we gelukkig provinciepieten voor. En die regelen alles zelf verder. Komt allemaal goed. Ja, ja. Shit, joh. Ik wil het hier allemaal. Ik wil het goed van. Dan moet je daar zoeken, dan moet ik het daar zoeken. Dat klopt niet. Ik ga zoeken. Wat heeft Paniekpiet toch altijd een pech, hè? Het is ook best wel moeilijk om alle papieren op de juiste stapels te leggen. En dan laat je ook nog die stapel vallen. Als dat allemaal maar goed komt. Kijken jullie allemaal de volgende keer weer?